session is nog een episode van Culture Talk. Sit down with Mac. En vandaag hang ons in die studio met die wolf homself aan die pad van die Velief. Big shout out to Wolf, maar dankie dat je het kon gemaakt hebt. Ja, Culture Talk, Sit down with Mac. En voor die wat nog niet weet, dan weet je nou, maak zeker om te like, comment en om te subscribe. En terzelfde tijd ga je zomaar naar Wolf's channel toe. Wolf, out here op YouTube. Moet niet vergeten om te subscriben. Let's get into it. Zo, Boete, explain hier over die mensen. Geef nog over een klein introotje like van wie hij is en zo. Oké, nou voor die wat mij niet kennen, ik is rapnaam Wolf, maar je zal me ook Kuli, Tana en whatever die naam is, mix het ook zo man. Zie je, maar ja, dat is mijn naam, maar Wolf is die stage-naam, strijd van die tomatisjes die man gewezen. En dat is die oortjes maar Khaled Production man. Zo, hij is wat het is, dat is die oortjes maar Khaled Production. Shout out to alle awens, wie is die hele squad? Die hele squad wat samen wij nou zo niet te meteen samenwerken. Ik werk met PT Jokes. Shout out PT Jokes. En dan zijn we Gio naar mij. DJ. En dan zijn die Joker. Alle jong lighting. Ja, ik heb het ook gevallen, ja, te meteen performen, op staan op zo. En dan hier wat samen werken. Anna onze society pakken. Zie je in Papa Lilo komen record op. Shout out Papa Lilo. Ja, dat is een bezig met een mixtape bij te doen. Nee, ik kan niet wachten voor dat. Zo, kijk eens zo niet. Zo is ons weet, maar kijk, je gaat er nou straight op die tafel gooien en elkaar. Is ons different, man. Zie, je maakt net zomaar net jouw eigen type muziek. Of je dwaalt op diezelfde genre. Wat ik zal zeggen, met jouw genre is different. Als wat andere mensen en the way you music deliver. Voor ons uitkomt, zeg over die mensen, like, hoe lang toen je nou al die 15 plus. Ja, zo oud was je geweest? Eerste nummer gerecord. 11. Ja, dat is maar gerecord. Voor hij begon rap. Ja. Hij tak me. Ik heb ons Kap op je borst, bro. Maar onze eerste nummer was gemaakt, hij deed door jou, maar alle gekomen hebben en zei, ik heb mijn broertje gehoord, zo zei hij. Toen zei hij, nee, ons heeft iets. Ons kon komen bij ons studio. Toen zat ons aan zijn eerste nummer maken. En na hij toen ons zei, dan moest nou Tierai, het ons begin Joker Boys create. Ja. Ik weet die alle tijd jaren. Yes. Die Joker Boys en zitten ze studio aangegeven. Maar toevallig was nog die muziek uit na Gino. Zie je, toen was het niet meer diezelfde. Zo, hoe lang, je zei van, je was 11 geweest. Ja. Maar zoals ik nou weet, of ga navorsen, jullie is eindelijk op like musically talented jullie firma. Ja. Like, zo, je hebt eindelijk begint zeker samen of wat hoe was hij? Of hoe krijg je dan zo te zien? Kijk, mijn pa heeft ons van kleins af geleerd, like, ons met muziek spelen met gitaar en keyboard, klavier, ja, ze zei, hij goed tegen mijn ma en haar zuster Engelberg is zangers alle jaren, van kleins af. Ons heeft groot geraakt, zo zijn met muziek in je huis en je wordt aan die slaap gemaakt met een gitaar vanuit en simultane. Ja, klubber. Zo zijn was het, maar muziek was het dan. Dat is aan mijn naam op Wolf kom. Zie van Wolf omgedraaid is flow. Nou, je kan zien flow van muziek. Zie je, jongen. Dat is al het is. I'm speechless. Fuck, ik heb die dat zo gekeken. Ik heb die naam zo gekeken. Die was lijst met een different hier. Nee, maar dat is ook om te zeggen, die man is different. Dat is een doelkid. Dat is een doelkid. En voor jullie wat het die familie, jullie hebben gehoord wat ze hier nou was. Zo, jullie familie is muzikantes en die vriend. Dat is in die bloed. Shawan, turkeys, Nielsami en die babies. Zie je, houden ze. Wanneer komen Salamat. Wanneer komen naar de Culture Talk,
So, julle hoor hulle is familie, dis hoekom die man dra en hy baby op sy bors tot laat, dus stryd van die arcade, so hulle hele family is musically talented and gifted, right? Jou genre waar jy aan bezig is, because ek luister na music en different music, baie van die wat ons request kry, is soos hy, is een way, is een drill, is een flow, is een beat, is one thing, it's just different artists, different flavors, different shows. But as it kom by Wolf en as Wolf, different. So wat maak jou hy different? Because wat die music wat ek hoor, is soos die name van het veel vereerd is. Ons het al die dag met een catfish probleem, catfish gesien en laar, so moet sê nou, ek het al hier mag gehoor en wanneer het die gevang eerst en nie eerlijk waar, en ons vang het nou. Eerst kom gedachte die music video is uit, sal het Pietie Zouks zijn, Pietie Zouks. Jy is gemaakt vir die ding betrag en veel ooit sê. En wat is die leiders waar jy nou op leiders op gewerkt het? As ons nou Hotground, ons nou met... As Hotground. Ons het die video geskiet in Timothy, ek het een video gepost, maar die video wat ek gepost het was clips dat ons gekryk van mense. Ja, en toe sit ek maar so aan mekaar, maar ons gaan een snippet erop. Ek wacht net vir iemand met die video aan mekaar sit. Ek wil nie nou een naam noem. Oké, we gaan nie nou naam noem. Ek wil nou met die eerstes, jy gaan ons nou die snippet erop en gaan die mense om naam sien. Ek sien uit op het te sien, ek kan nie nou. Ek sien uit om dit te sien. Big shout-out vir dit. Ek is excited my bro, want om te sien jy van jy, nie sit op shout-out toe, jy nou, Uncle Skemo. Big shout-out Uncle Skemo, ons gaan nie sê wie sit nie. Big shout-out to Uncle Skemo. Die type visuals dat in mekaar sit, is nie net een music video, het is een story. Het is een story, want wat was hy ding wat nou uitgekom op Pietie Zouks so? Wat in die straat is, eerst kom gedachte, en nieuwe mensen is ook warm, is ook al lekker een hy, so ons sien uit meer filmen, so jy draad Timothy Valley op jou rug bro, tot laat toe. Must be. Dis hoe my genre ge-explain word, man, ter my plek, man. Sien jy, ons kyk nie, ons allemaal kom en sê die ghetto uit, man, sien jy. Nou, ek het nie net in Timothy geblei, met die man weet, dis hoe kom ek draai en hy baby van. Ek het in Timothy en Bloemendal, Kole, ek het in Boysen Park geblei, en ek soos hy all over gekryk, en ja, is my lewe, ja, sien jy, maar dit defaai my nie, het sê my net, ek ken van alles, sien jy, ek ken my paai, sien jy, van, ek het net thuis, ek kom waar die mense net enige ding wil aanvang en waar my pa was terug. Hy is terug, sien jy, dus ek kom met so, ons is groot gemaakt, ons was, like hy kief gekry, man, soos hy, ja, hy is soms instrument vir jou, leer die ding, man, leer hom, nie. Die woorde aangepast, so ek weet, julle was, hy is baie in tech goed ook, as jy kom by computers en bro, want dis ook evens iets wat julle opgetel het, die Europa, so big shout-out moet ook nie, want kijk wat het, maar ek sal die man aan jou bel, ek sê, Wolf, een man sy keyboard, iets as jy daar nie, een man sy software moet gaan dit vir, dis die man wat het, ek krijg glad aan om die insin glad sloen, bro, wat soek vir software dit, jy my iemand bring, hy is sy net met, te promote in my gerief, nou verstaan sie, verstaan nie, hy zoek om ons is hier met ons, hier mekaar, ons moet onze monden opmaak, unity, maar sing, nou maar wie gaan nou wat sê, en wat sy handrus doet, hy is een gedachte, maar wat ek draai om te sê is, die unity, wat ek gesien het, die tyd toe ek begin het, om parkshows te doen, met Nalo, Sampie staan op te werk, saam met One Seed, One Beat te werk, die different artists wat ek gesien, die unity wat ek gesien, wat ons toe ons P staan opgetreven het tot binnen so, my bro, dit was different, my bro, so, die unity is daar so, as ek denk onze mense moet beginnen meer ons support die buitenkant, verstaan, my bro, personally van my kant af, ek en nou al gesien ons net op die gesprek gehad, hoe vol onze shows kan wees, en nie net omdat ons die mense sien in die straat, en nou sê ons, ek sien vir Wolf man, hoe kom hulle betaal om die man te sien op ons tijds, support,
because you never know want die man, ek glo nie, die man wil vir 18, 12 jaar nog meer music maak en het nog nie 'n revenue ingebring. So as hy revenue inbring, dan kan die man 20 jaar gaan, 30 jaar, 40 jaar, dan gaan in die music in, verstaan nie, en anders lei. So, wat nou gaan uitkom as die music video, is What Grounds. What Grounds, spreek letterlik hoe warm onze plek is, en so is life stories. So, kan je me meer zeggen like, van What Grounds homself, die song, hoe dit gekomen dat hij op hy topic gekomen het van, toen je gezegd het, voor je die naam krijgt van die song, nee, ga je eerst maar schrijven en vind of je ding te krijgen. So, hoe die inspiration gekomen is, dat je gaan een song maakt, letterlijk van hoe warm het is in different areas. Nee, die was Bobby Smile komt uit, Bobby Smile komt uit. Hij beat, ja. Die zijn video, de Robby video. Zie hoe gaan de onze aan die man. Yes, bro. Die is warm, die is warm. Het check, nee man. Hier rond de mensen is het ook zomers, maar het is warm, zie jij, joh. Elke ere, het zijn wij. Nou, en hij heeft ik ook gewerkt samen met een pet Thomas, maar ik denk ik al, zie je, en word ik al rood. Nou, essentially hij rover iemand van ik het al goa ik basically geloop, Kensing, nee, wat is de plek zijn naam, maar bij boxer. Achter? Je bereidt er? Nee, wat is naam? Commercial. Ja, maar hij staat daar achterin. Wat er nog zit nog meer. Ja, met onpillen bij haar. En haar toegestrol. En die regen. En kom ben je join me. Ik zeg, wanneer je in Spanje nog wat betekent. Zoals ik zei, die naam komt uit. Ik zie die hoe je in de zaken. Hij weet krijgen. Nee. Ik moet die way nou schrijven, man. Zo wat zie je van een boer in de Afrikaner op mij. Hij heeft nog nooit iets zoals hij gezien. Nog nooit een toestand. En die wat man die kan. En hij zei van mij, je moet niet bij je praten. En goed, ik denk dat je dit direct komt. Maar hoor. Ik kom met de kallet area, de kallet bloos. Hier zie ik, hier zo boer in de Afrikaner. Als all over warm was mij, bro. Nee, women. Voor mij is het artist. Als ik muziek. Inspiratie. Ja, enige ding wat ik zie, ken inspiration. Dat zie je. Zo, die wordt me gemotiveerd, man. Like, nee, ik moet nou schrijven van die plek. En ik moet het funny maken. Van mensen gaan niet naar jou waarheid met luisteren. Zie je? Die mensen. Als je dat zo uit gewoon inkomt, maar hou niet uit. Wanneer je jezelf een gek maakt. En dan gaat het eindelijk verder als iemand wat net die waarheid treft. Zo ja? Nou, ik snap dan bij hoe ik mijn muziek like. Oké, What Grounds als de eerste ene wat ik zo beginnen schrijven. Zo zijn wij de mentaliteit in hem. Maar ik zei van Ghana niet. Het is niet zo met Ghana te noemen. Maar het zo dat elke mens zijn naam kennen. Of iets kan zeggen uit die zoals jij hoort oma mina tati uit Joe oma. Wat zal oma maken? Maar nou kom krijgen zoals je weet ook. Maar je oma ze join gaan naar jong lijkt is als een mond iets en dan zo wie ze niet de oma te krijgen. Zie je zo je moet die man is different. Man kijkt dieper in de story. Because hij is ding met mij aandacht getrokken door What Grounds horen. Het is letterlijk een story in elkaar wat gevleerd wordt. Ja. Zoals je mooi naar het luisteren ga je het zien. Kijk, zoals hij man met gelopen voor brood. Maar nou zie je, hij leen hier lood. Zie je, hij vaak hij nou, je, oké, wil je nog, maar hij heeft al zo goed te gebeuren in de area. Zij gebleven zien waar je wil. Hij man nou net winkel toe gegaan. Hij langs aan die winkel. Dat is het, mijn bro. Zie je, nou, ja, het baat zei nee, hij gaan winkel te en wordt geschiet. Hij man geloof voor brood, hij eet lood. Zie je, jij denkt ook, ja, zal hij verstaan bij zo'n brood en kort. Zie je, jij noemt je eigen brood.
gaan ek check, yes, hy is een beet en hy... So, dat vlieg aan mekaar, maar dit is daily stories, man. Dat is ook om ek wil sê, Wolf, jy vertel daily stories in 'n different way. Ja, ek is jy bring 'n bietjie element van comedy na jou music toe, na jou hoe jy skryf ook even, en na jou music videos, obviously, wees dit dan. So, hy sê jou different, man. So, my bro, ek kan nie verstaan dat ja, ons maak music vir die ene wat het moet lyk. Maar soos ek sê, die support moet inkom. En ek weet, ons is hulle Timothy gewees. Nou praat van support. Want hy is van die topic op wat ek net wil hardloop. En hoe? Ek wil 'n voorbeeld maak. Kom ons maak 'n voorbeeld van Timothy Valley. Vandag gaan ons 'n voorbeeld maak van Timothy Valley, bro. Ons kom met die eerste pull-up. En Nalo. En so right. En Tony wil perform, so right. En shoot 'n music video. Wat hy dan van jou wat maybe not. En so dan ons kom met P staan op you. Change ding net is nou beter nou. You, ons is in 'n plek in waar die ou dak gewees het net. Ja, jo, sound is uitgeset, speakers is op, ons is net daar so tussen. Jy sien en hier perform, die man hier kom die man perform, grounds, die grounds perform en niet een paar goede perform, maar ons het letterlijk gemaakt dat die man, waar is van Timothy? Laat hij laatste en toen maakt men het. Hij was de eerste keer wat zoiets erg nog gebeurd, waar iemand toegemaakt het. Because ons gezien die receiving wat je gekregen hebt vanaf supporters, die kinders. Jou motsie is daar zo, allemaal rap samen, ik vraag nou waar, hoekom hoor ik die goed in die karre spelen? Zo die goed te travel nog, diezelfde way nog, zoals music back then getravel en hier die Timothy Valley. Zo hij zat ik eruit te zeggen, maar onze event dit in Timothy, die mensen turn. Dus dan kom ik zeggen, op ons nou een keer naam om ons zei, en je maar alles mee support, net ook. Kijk, Timothy, het zijn mensen wat geld hebben. Je hebt deze video gezien dat ze stil wifi bij de kwarne. Vang jij, dat is lelijk. Dat is lelijk. Je moet maar weten van ze niet. Nee, maar hij zei dat hij weet nog eerst te gaan noemen nou. Hij weet eerst nog genoemd. Alles mee support, netwerk ook voor iemand. Ja. Vanochtend toevallig heb ik eindelijk met hoeveel keer luister ik naar. Zie, because wat het eindelijk voor mij zei, als die mensen heeft die. Maar hij heeft die data, als hij ik zeg niet die mensen heeft die wifi, hulle heeft. Maar als niet, obviously, is Timothy Valley, ons leven in een plek waar niet allemaal bevoorrecht is om dingen te eten. Maar die way hoe ze music travel in die plek. Als je nieuwe naam was, G-Tom gepost op, ons gaan nou die naam release binnenkort cinemas maken, was nou eerst de Spice naam, ja. Ramina Kouk zien en zeggen, numbers er op tijd in mijn plek, zoals een pledge. Zie je, maar dat bedoel is het, blijf net aan mijn neighborhood, want mensen gaan met numbers, zoals hij komt verraden. Geen steren numbers alleen, wat zie je, dat is dit. Ja, en nog geen nieuwe naam niet steren van. Hij deed ook al in die Bluetooth era met vandaag die share it era moet hebben. Ja, die share it era. Niet allemaal leren, wat zoals veel zie je post mijn numbers op internet, maar niet allemaal gaan naar je dat ik kan gaan op YouTube of willen gaan ook in zeer om een nummer te download van YouTube af. PE Popo komt op, ne? Dat komt op en dat is binnenkort. Zie jij uit na die jaarse PE Popo like. Is hij excited voor wat gaan komen? Yes! Nou, hij gaat ik draaien om te zeggen. Daar is ook om ik zeg, kijk, als jullie niet, ik weet die P Popon, weet van Wolf. Nee, ze gaan nog een van Wolf. En die way je drop, man, als mij ding. Als je nou op die man zijn YouTube channel gaan kijken. Als ik mijn naam als Mr. Consistent moet afgeven, ga ik het afgeven voor die man. Because die man is letterlijk die way van. En als je net, hij alleen is, als je hele crew, team van hem wat samen drop, alles fietsen samen. Zo, jullie doen een uitstekende job mee, bro. Zonder enige groot support. Hij net ook wat op Fremont is. Support op Fremont. Zie je hopelijk, als er mensen waar je zou naar wil geven. Was nog PT jokes, die G.
allemaal laat ze die boekkant van tomateren weer moest. Sien jy, jy wat ek sê nog naam en jy weet nie, as jy die boekkant tegen die naam en die net, dan klik is ietsie. Maar ek sê myself ook, shout-out vir die hele tomatie, because ek nog baie gekom. Ek het al gekom na die man toe, personally, ek het al rondgaan, geloop vanaf een van die wanneer kom my boeta weer met die kinderen? Verstaan die man so, hy is liefde, so, en ek kan sê dankie vir die support ook evens van Tomatie se kant af, because in my lives en as daar mense van Tomatie wat opkom, hulle kom op, die request word stuur so, en dan sit altyd in Wolf se lyn. Regardless wie dit is, maar dit bly in Wolf se lyn, ek gaan al ewe HB uit sy lyn kom. So maak seker om die man te gaan uitcheck, alle music is op YouTube. Het is as en nog nie op all platforms, maar het is op YouTube vir julle om het te kry, easy access. Jy kan gaan download som van het, ga jy kry makkelijk op die Uber ook as ek reg is. Ga jy van het kry. Moen een paar en jy drop so baie, moen het least 6, 7, 8, 9, 10 is van hy klomp songs. So gaan check om my Wolf out hier op YouTube. Check net die mense music uit, check om video's uit, hy gaan nou binnekort weer drop. As daar enige iets miskien by hy miskien wil, drop vir ons miskien en sê, wat opkom miskien, wat sien jy na uit, nou. Soos jy sê, ons uit die EP, wanneer gaan die EP klaar is? Ek het ons met die bang op die bed, Rosewood. Yes, gepraat van te bang. Het ons nie te bang gemeet in Boys en Papa? Ja, as jy my blij om Tomatie, afskrikkelijk, want jy my gelinga. Ja, nou, ek kan hy werk saam. Ok, zou dat te bang, ons wij maar te krijgen, Rosewood. Ja, so, het een YouTube channel? Nee? Het is Spotify. Oké. Het is Spotify channel. Laten ons opleggen, laten ons opleggen. Hoe meer producers en beatmakers ons die binnen kan krijgen, hoe beter. 6 nog mensen kennen die skill hier van hem doen. At the end of the day, als ons wil die beste uit die studio uit moet krijgen, dan moet ons die beste inzet in het. En hoe beter kan je het om als om nog iemand diezelfde ding te leren. En nog beter te raken. Always weer, ik koud hemzelf. 6. Ik koud hemzelf niet, bro. Hij heeft in die kapenglats beatmaker op de hele gaan doen. Ik heb dat gezien. Hij is triple bow down, bro. Triple bow down. Kijk, hij man is erin. Hé, man, kom op. Uit Tomatie het ons nog. Ja? Ik denk zo. I'm not sure. Blij om van... Met kan je of zo'n nachtje hij. Maar hij was bijna zo man. Ik weet hij jaren nog. Ik denk toen was er nog een danser. Ja, toen was er nog niet zo'n dapje. Toen was hij straalserano. Ja, nee, het is foundation. Zo, dat is een foundation. Ik ken niet wat voor die people geworden. Ik ken niet wat. Hij was bijna. Ja, kom ik schoen. Net zo. Fight beetje alles original, so je kan me niet zeggen, nee, mijn naam niet samen, als je me van je kan drop voor dat die awards nog moet zien, ja, ik mag net bij me om te zien. Ik zou dat. Zien, ja, ik zou dat allemaal wat erbij boos mee, bro, is dat enige word of encouragement, like motivation, like in believe. Kijk, hoe vaak zijn we door, kijk, moet niet opgeven dat je niet zien. Mag, like zoals als die way werken of whatever, maar die ding is, jij zo je enemy, zie je? So, fight yourself man, like om te zeggen, je gaat het maken en niet die mensen willen het maken. Van ik weet ja, ik heb support in Tomatie, mensen buiten Tomatie weten dat dit. Verstaan je mij? Alle gaan zeggen, ja, mensen supporten me, maar zoals mensen kunnen zeggen, nee, je weet. Loop je gas, en dan gaan we zomaar vragen, dan moet je me zeggen, ga naar nou show, ga naar zo'n video, ken ons anders. Zo zei hij. Big support me, bro. Zie je, Alexi Leijne. Zo, ik ben nooit opgegeven dromen. Kan niet, ik zal ook zo zeggen, ik zal zeggen, hoe vast me, bro. En als jij je voelt van, dus jij zegt, je gaat voor jezelf gaan zeggen, oké, je gaat nou stoppen. Ja, van hoe kom. Ik vind het zo jongens, je ziet nee man, de way werken, je gaat nog een jaar in wezen, en gaan het in werken, je gaat het nog een jaar. Zie je zo'n gedachte, maar zo bij jezelf man. Jij maakt, je weet wanneer je mocht maken, van
elke ding my bro, hy gaan op. Hy gaan op, maar hy gaan nie net heeltemal op, jy moet afkom. Verstaan jy man? Nee, big respect bro. Ons moet leren van sulke goeie van hoe beter om te leren van iemand in ons eie area om op na te kyk. Ek het mense gehad om op na te kyk. Nou baie het was groot mense geweest. Nou baie het die music gemaak, maar in my area kan ek sê ek het opgekyk na mense toe wat veroorsaak het dat shout-out rest in peace om Greg. Groot influence op die hele Mariestraat gehad. So, hy is wat ek kan sê, Prosper, die boven hy doen mee door, gaan aan met die boven hy doen. Maar bou met groter thematische naam, jou hele team wat je hebt. Ek wil meer zien, ek kan niet wachten voor die video's, ek gaan het anders, ik kan niet wachten voor die video's, ik ga hem watch, obviously. So, Prosper meer mee door, soos ek vir sê, kap aan, nou baie hoe lyk, kap aan. Moet nie worry oor of ek het maak of nie gaan maak. Maar dit het obviously ons nou gekom na die einde van vandaag se episode. Maak seker om te like, follow en te subscribe. You know the vibes, ek is met die promoter. En ek het gesit saam Wolf. Die was Culture Talk. Sit down with me. Let's go.